Hallo dus, het is weer Kendra. Vandaag zijn we hier op het cruiseschip Zuiderdam. Hier op Curaçao komen er per jaar 250 cruisescheps. In dit cruiseschip Zuiderdam kunnen er 2000 mensen. En vandaag ben ik zelf een toerist op Zuiderdam. Let's go! Zo erg cool, ik kan niet wachten om naar binnen te gaan. Most of our passengers on the ship come from the United States, and then usually second is from Canada. Then normally we have a few passengers from England, Australia, New Zealand, and then you get one or two crew members like myself, South African. But the majority of our crew members actually come from Indonesia and the Philippines. It was so amazing. It's like a dream. This place is amazing. This is where the officers on board the Zuiderdam drive the ship. This is arguably the most important area of the ship. Kendra, meet our We were captain. expecting you. Captain How are you Dana. doing? Great. Yeah, good to hear. Bent u altijd heel erg druk of bent u of is het best wel rustig om kapitein te zijn? Nee, het is altijd druk. Ook al doen we hier rondjes in de Caribië, is eigenlijk allemaal hetzelfde. Maar elke dag gebeuren er wel weer dingen die je nooit eerder hebt meegemaakt. Ik ben 3 maanden dan werk ik. En dan ben ik daarna ook 3 maanden thuis. En missen uw kinderen u heel erg veel wanneer u hier bent? Ja, zeker. Ik ben net aan boord en dit is het afscheidsbriefje van een paar dagen geleden van mijn oudste dochter. Hier, ik ga je heel erg missen. Allemaal droevige emojis. Lieve papa, ik vind het jammer dat je weggaat, want ik vind je heel erg lief. We zijn nu bij de Kids Club waar de kinderen kunnen spelen en dingen kunnen doen. En het ziet er super leuk uit. Je hebt computers, je hebt boeken, goosebumps. En je hebt deze super coole banken. En ook nog een Xbox. Very comfortable. Wel, dat was alles voor vandaag. We konden niet alles filmen, want ik zou ook gaan zwemmen en al die dingen. Maar er was er niet genoeg tijd. Dus misschien volgende keer kunnen we wel een dag blijven slapen. Dat was alles. Doei! My favorite part of the ship is everywhere. Well, that's